Dames en heren, het is 11 uur. Ik ben Frans Smit, ik ben hoofdredacteur van Historisch Nieuwsblad en maak ook het blad Maarten. Traditioneel sluit Maarten van Rossum altijd de nacht van de geschiedenis af. En vandaag doet hij dat niet alleen. Hij heeft zijn zus Sis meegenomen, die zit hier. En zijn broer Vincent, dat is deze meneer. En samen hebben ze een rubriek in het blad Maarten en die rubriek heet Ergernissen. Nou, Maarten, die kennen jullie allemaal, dat hoef ik niet te introduceren, Vincent. Die doet iets heel erg ingewikkelds met monumenten en archeologie voor de gemeente Amsterdam. En hij is ook nog hoogleraar aan de Universiteit van Amsterdam. Je mag trouwens niet roken hier, hoor. Hij rolt er vast één voor na als het afgelopen is. En Sis, die heeft als achtergrond kunstgeschiedenis, kunsthistorica. Ja, ook. Maar ja. Ik ben begonnen op mijn 18e met een dramaopleiding. En ik heb met veel plezier mijn hele leven drama gegeven aan pubers en aan studenten. En ik ben op wat latere leeftijd ben ik kunstgeschiedenis gaan studeren. Wat gaan we doen? Ik ga zo meteen wat beelden laten zien van mooi en lelijk Nederland. We gaan beginnen met kunst in de openbare ruimte. Dan gaan we kijken naar bijzondere architectuur. En tot slot, als er nog tijd is, gaan we Nederlandse landschappen bekijken. En mijn drie gasten die gaan die prachtige beelden commentariëren op de hun bekende wijze. En ik heb een PowerPoint presentatie meegenomen en meestal doen die dingen het niet. Zien jullie wat? Ja. Kijk. Wat is dat nou rechtsonder in godsnaam? Jullie kunnen het slechtste zien. Oh, dat is een moskeetje. Ja, dat is niet zo'n moskeetje. Nee, wacht. Is het geen moskeetje? Laten we met dat beeld links beginnen. Zeg je al dat wat, Vincent? Ja, zeker, natuurlijk. Ja, er is een geweldige rel over geweest in Amsterdam. Ik heb begrepen dat het een gebouw is voor mensen met psychiatrische problemen. En ja, daar is dus een figuur, dan is er dus budget voor een kunstwerk, hè. Zo zit Nederland in elkaar. En als er budget is, moet het ook uitgegeven worden, vandaar dat Nederland zo'n rampzalig land aan het worden is. En hier is dus een kunstenaar die een mannetje op een ladder, ja, dat was natuurlijk de kritiek, die lijkt op het punt van suïcide te zijn. En heel veel mensen vonden het niet geslaagd. Sis? Ja, ik vind het schandalig. Waarom? Ik bedoel, dat is toch het eerste wat je denkt. Ik kijk geen tv, maar ik zag een foto in de krant. En ik dacht precies hetzelfde. Ik denk, en dan heet het ook nog, houd hem niet een angel, my god. Dat is toch ongelooflijk. Dan denk je toch ook die man springt. Zou die niet gaan springen na de bezuinigingen? Dat het meteen afgelopen is eigenlijk, hè? Zal ik even uitleggen wat de kunstenaar bedoeld heeft? Ja. Het was trouwens een echtpaar, dat heette Kabakov. En zij zeggen, de persoon in psychische nood, die moet zichzelf actief opstellen om zijn herstel te bewerkstelligen. En dat wordt gesymboliseerd door het stapje voor stapje beklimmen van de ladder. Daarbij heeft de mannelijke figuur een rugzak om, waarin zich de verworven geestelijke bagage bevindt. Zo, jullie. Zullen we naar die andere twee plaatjes kijken? Dat is een kunstproject. Kunnen wij eigenlijk vanuit dit standpunt niet zien? Wat? Nee, we kunnen het ook allemaal goed zien. Ja? En wat is dat hokje daar beneden dan? Dat is een wc'tje. Dat is een moskeetje. En tegelijk een wc'tje. Wat kan worden als wc'tje. Ja, is leuk dit. Ja, vreselijk leuk. Ga je maar weer even zitten. Ja, erg leuk. Dan ga ik nog even vertellen wat dit is. Dit zijn de kunstwerken van meneer R.W. van de Wind. Die heeft prachtige schilderijen gemaakt in de Tweede Kamer. Gebouw van de Tweede Kamer. In de huidige Tweede Kamer? Ja. Nou, dan is het een crimineel. Je bedoelt die afschuwelijke dingen met die bloedspatten en zwarte strepen erop. Ja, maar is er, vanaf dat moment is het in het Nederlandse parlement fout gegaan. Ja. Echt waar. Dat is geen toeval hoor. In die afschuwelijke IKEA-kamer. Ja. En dat blauw en dan babykamer. Ik vind dat die gevieruurzaagde stoelen. Het is werkelijk van een onbeschrijfelijke kloterigheid. Ja. Dat hebben ze zelf bepaald, de Tweede Kamer. Ja. Ja. Maar oorspronkelijk is hij een landschap. Zou in die kamer verzopen moeten worden. Hij is een landschapskunstenaar en hij maakt overal objecten in Nederland, dus ook in Den Helder. En die objecten bestaan bij de gratie van wind die er doorheen blaast en fluit.
Regen die het staal laat roesten en de zon die het oppervlak laat blinken. Het is ongelooflijk. Ja. Ja. En dat in Den Helder. Want in Den Helder schijnt nooit de zon. Dit is het monument van Balgraven van Hout. Dat is 2 maanden geleden ongeveer in Amsterdam onthuld. Kunnen jullie zien wat het is? Ja, het is een boom, een omgevallen boom. Ja. Hij is geveld. Jullie weten wie Balgraven van Hout is. Ja, de financier van het verzet, ik weet er alles van. En wat vinden jullie hier nou van? Nou ja. Je vraagt je altijd af wat zo'n man er zelf van zou hebben gevonden. Nou, dat laatste graden. Ja. Denk je dat het mogelijk is dat hij uit de hemel, waar natuurlijk verzetstrijders allemaal ingekomen zijn, naar beneden kijkt en dan tegen die andere lui zegt van god, kijk eens, nog naartoe. Kijk, ja. Kijk eens wat ik gekregen heb. Voor mij hoeft het niet. Vinden jullie dat zoiets niet aan strenge regels gebonden moet worden? Nee, laat me lekker liggen. Nee, je moet de waanzin gewoon rustig. Over godzakken. Ja, ik ben bang dat het. Ik vind de meeste mogelijk. Jij bent vast voor gebieden. Ik heb daarvoor doorgeleerd, maar sinds ook natuurlijk. En we hebben een beroemde affaire gehad in Den Haag met een monument volgens mij voor Wilhelmina. Ja. En daar waren allemaal rare ideeën voor bedacht. En uiteindelijk is er gewoon door Charlotte van Palland. Hè? Een bekende, traditioneel werkende beeldhouwster, voor degenen die dat niet weten. Is er een beeldje gemaakt van onze voormalige koningin Wilhelmina. En dat is ergens in Den Haag neergezet. We hebben ook volgens mij nog eens een relletje gehad met een monument voor de democratie. En dan had een Griekse kunstenaar had een soort korf bedacht. Waar grote blokken. Dat zou bij de Tweede Kamer moeten Ja, daar was ook iedereen tegen. Maar waarom aanvraag ik maar waarom er een monument voor de democratie zou moeten komen? Ik zou zeggen, zet een leuk ding van iets van Thorbecke neer. Thorbecke? Heb je die rel hier in Amsterdam? Nee, zeg iets van Thorbecke in Amsterdam. Ja man, goed. We hebben toch een Thorbecke stand beeld. Ik was zeker in diezelfde dwergvorm als Wim Kan met Corrie Von. Nee, we hadden een hele mooie Thorbecke op het Thorbeckeplein. Dat is dus de biele ambtenaar hadden dat hele beeld al gedemonteerd en gedeeltelijk verruineerd voordat ze überhaupt op de gedachte kwamen dat dat misschien een monument zou kunnen zijn. Zal ik eens even uitleggen wat het is? De boom symboliseert de gevallen held Balgraven van Hout. En die ligt als een gevelde reus naast de fontein op het plein. En de kunstenaar zegt dan, de boom is een plek om samen te komen. Ik wil dat als je er allemaal op gaat zitten, dat de politie je wegstuurt. Ja. Dit kennen jullie allemaal. Ik heb dat gelukkig nooit in werkelijkheid gezien. Ik ook. Het is al erg genoeg op dat plaatje. Weten jullie trouwens wat ik dan voorstel, die kabouterbukken? Nou, dat durven we niet te vertellen. Nee, daar willen we het nou vanavond niet over. Dat begrijp je toch wel. Maar wat zag de kunstenaar daar zelf in, zou ik maar zeggen? Nou ja, het is eigenlijk heel simpel. Wat je ziet is de kerstman. Oh. En wat hij in zijn hand heeft, is een kerstboom. Dat is het eigenlijk. Aha. Maar dan vind ik het weer bedenkelijk vanwege het verlies van nationale identiteit. Dan had ik liever de Sint gehad met dat ding. Ik vind sowieso feitelijk dat overal in Nederland, ook in kleinere kernen, beelden van Sinterklaas moeten worden opgericht. Liefst verlicht van binnenuit. En dat kolossale beeld aan de andere kant? Ik dacht dat het zo'n ding was. Het stond afgelopen week trouwens. Radiotelescoop. Ik vind het eigenlijk best leuk. Als je nou dat mannetje wat hij uitgepoept heeft, als je dat nou een Sinterklaas kostuum aantrekt, dan kan ik er eventueel mee leven. Oh, en misschien is het de boot van Sinterklaas. Ja, dat is het. Het is dus, dat is leuk. Het is een traditionele Sinterklaas die met een zeilboot gekomen is. Juist. Omdat Sinterklaas natuurlijk tot 1860 met een zeilboot kwam. Ja. Daar hoor je nooit wat over. Het ding is trouwens 26 meter hoog. De kunstenaar zegt dat als je één elementje weghaalt, dan stort het heleboel in. Dat is wel verleidelijk. Dat weet ik. Dat had hij beter niet kunnen zeggen. Nu komt het hoogtepunt. Oh, dat vind ik altijd wel leuk. Die zo'n bommel. Zo'n bommel. Er is natuurlijk maar één echt heel mooi ding in zo'n bommel. Ja. En we weten allemaal wat dat is. Dat is het Verlossingshuis. Nee, dat is die toren, ja. Toch? Oké, ik dacht het Verlossingshuis. Okay.
Dat is niet mooi, maar ik bedoel, dat is toch iets wat je direct opvalt als verlossing. Mocht u denken dat het doorgestoken is? Nee, we hebben helemaal niks voorbereid. U ziet het voor het eerst en wij zien het voor het eerst. Dit is gemaakt door een kunstenaar die is gespecialiseerd in dit soort rotonde kunst. Is dit nou een correctie van de abstracte kunst die wij mooi moeten vinden? Ik heb hier geen bezwaar tegen. Ik vind vooral die schapen van een ver gaan de trutterigheid hoor, moet je zeggen. Ja, in zo'n boemel. Ja, dat waren toch nooit schapen? Dat waren overal schapen. Overal een armelijke grond. Maar ik vind die tractor met die koeien vind ik eigenlijk wel leuk. Het gevaar lijkt mij dat je op de rotonde rijdt en dat je dan afgeleid wordt door dat je denkt, wat zullen we nou beleven? Heel onverstandig. Ja, het is niet verstandig. Nee. We komen bij het hoofdstuk architectuur. Vind je van het gebouw in Zaandam? Vind je het mooi? Ik vind het niet mooi. Nee? Het is ook van plastic gemaakt. Hè? Het is in principe dus gewoon een traditioneel betonnen gebouw, zoals wij die altijd maken. En het is bekleed met een soort plastic plaatjes die lijken op Zaans huisjes. Eenmalig zeg ik van nou ja, leuk ideetje, maar je moet er niet aan denken dat het op grote schaal dit soort van dingen gaan bouwen. De zwarte Madonna, die is afgebroken. Zo zwart dat ik hem niet zien kan. Ik vind dat een afschuwelijk gebouw. Die Weber heeft toch ook die paperclip gebouwd, waar hij er niet aan gedacht had dat je dus als je in die ronding een scheet laat, en dat door al die mensen die erin wonen als een kanonschot wordt gehoord. Dan ben je toch ook wel vrij achterlijk. Wat vinden jullie hiervan? Een studentencontainer, op de NSN. Ik vind het behoorlijk riant. Ik heb ook een foto gezien van het interieur. En als ik dat vergelijk met mijn eerste studentenkamer, dan denk ik, daar teken ik voor in voor zo'n container. Maar zijn die dingen geairco'd of niet? Wat, airco'd? Als het metalen containers zijn en we krijgen een beetje warmere zomers en dat schijnt... Nou ja, dan gaan ze toch lekker buiten zitten. Had jij niet een bloedhete kamer? Ja, zo godverdomme warm. Ja, alsjeblieft. En toen ik op dat zoldertje zat, dat ik dan elders moest gaan studeren. Ja, nou ik ook. Je kon daar een eibak aan onder de dag gaan. Nou dan, die lui zitten daar hartstikke goed. Gewoon op je hand. Ze hebben douches, ze hebben geoutilleerde keukens. Ja, ook. Had jij dat, op je eerste kamer? Nee, had ik ook niet nodig, want ik had niet. Oh nee. En wat vinden jullie hier dan van? Hoe jullie Den Helder Druten bij elkaar hebben kunnen vinden, dat vind ik al knap. Maar ik hoor daar wel somber van die straatjes. Dat zeker. Je rijdt er wel eens doorheen en denk je, grote god, als ik hier zou wonen, zou ik op de PVV stemmen. Dat dacht ik. Dat hebben ze ook gedaan. Ja, nee, dit is heel rationeel eigenlijk. Hier, dit is jouw stad. Kijk eens, Maarten. Jouw favoriete neusflip. Als u ooit over 5 jaar leest dat ding dus door een merkwaardige, onverklaarde explosie ingestort is, dan weet u dat ik dat op mijn geweten heb. Maar adviseerd door mijn broer, die kan uitleggen, maar het is van de Broek en Bakema ongelukkig, ze hebben er een rijksmonument van. Een rijksmonument, zeg. Ik had nog goede hoop dat het afgebroken zou worden. Ze hebben het nooit weten te vullen met commerciële huurders, dus de gemeente vult het. En Hoog Catharijnen, zoals we alle weten, dat wordt voor een heel belangrijk deel weer afgebroken in de komende jaren. In verband met een veel groter project, wat nog geen veel rugbaarheid heeft gekregen. Maar de bedoeling is dat al onze grote stations onbereikbaar worden gemaakt. En dat is nu in Rotterdam, is het al zo, zoals je weet. En Arnhem, dat is helemaal voor normaal. Mensen boven de 50 kunnen daar helemaal niet meer met de trein. En Nijmegen zijn ze nu druk bezig om de hele boel op te graven. En Utrecht gaat binnenkort beginnen. Nee, we moeten ophouden. Het is 11:45. En waarom moeten we ophouden nu? Dat is namelijk omdat we moeten voorkomen dat we hier nog zitten aan tafel. Op het moment dat Maarten Verrossen jarig wordt. Want dat wordt hij namelijk om 12:00. Nou begrijp ik waar dat bloemstuk voor is wat hier voor die tafelstap opgesteld. Ik weet niet of u het een beetje bestudeerd heeft, maar... Daarom was het zo bijzonder dat u vanavond toch aanwezig wou zijn. Ja. Maar niettemin, heel erg bedankt. Jij ook, Vincent. En voor mij 5 minuten. Jij ook, Vincent. Dames en heren, we stoppen wij. Dank u wel.